2 jaar geleden lei LJODK in deze hal de basis voor de promotie naar de league. Ten koste van Offo. Offo kwam dit jaar dus in de league en die had nog wel wat goede meidje met LJODK. Maar LJODK is een klasse beter in die eerste helte. Onder onviering van André Zwart, de onvierder. Ze rennen makkelijk uit naar 3-4 goals verschil. Maar in de ring van de tweede helft kan Offo toch wel wat dichterbij komen door Michelle Brouwer. Vlak voor het skoft wordt het krachtsverschil dan toch wel weer duidelijker maken door 2 treffers van opnieuw André Zwart. En is het 12-8. Geen vuiltje aan de lucht voor coach Jan Sjoerd-Paul met zijn team in deze wichtige wedstrijd. Want de winnaar neemt afstand van plak 9. Maar daar dan de misser van André Zwart en voert het balverlies. En het is Offo wat starig gewoon toch begint te leeuwen dat er wat te helling valt in LJODK. Bij de gediksters willen de bal er net meer in. En aan de andere kant sloepen ze dichterbij. In steeds van 6 punten verschil is het maar 14-10. En het wordt nog slimmer, want Offo kroept door een jonken en met dit schot gaan ze zelfs oer LJODK hinnen. 16-15, Michelle Brouwer en een sensatie is in de maak. Het ongelooflijke gebeurt. Je bent oppermachtig, maar je rennen net uit. Het is André Zwart met zijn zonnetreffer die toch nog een puntje veiligstellen kan van LJODK. Want na die laatste treffer wordt er net meer scoord. Maar wat had LJODK hier een grote kans litten op winst. Ja, we hebben gewoon het tweede helft gewoon heel slecht in laten vallen. Heel weinig rendement halen. Ja, leek onwaardig. En ja, dan win je net de wedstrijd.